Maagd mensen, this is de week van Februari 6 tot en met 12. In deze week hebben jullie some sort of a situatie met een waterman, weeskol of tweeling. Geen nieuwe start voor deze person. Deze person moet heel veel geld even gaan terugbetalen. Mensen recognize dat deze person have geld genomen dat was niet van ze. Some sort of rise situatie dat jullie Maagd samen met de stier het geholpen om te gaan doen. Gaat niet lukken. Oké. Mensen komen achter, ik zie heel veel verdriet. Als je bent in een relatie of in some sort of a collaboration met de waterman, weeskol of tweeling. Deze waterman, weeskol of tweeling person is in heel veel problemen. Of ik ken een situatie dat jullie vrouw zijn gepakt door een situatie verdriet voor jullie vrouw. Dus ik ken een situatie dat heeft mee te maken met een auto, some sort of a reisdocumentatie, verdriet voor een waterman, weeskol of tweeling, of sommige van jullie worden op weg gestopt bij de politie in deze week. Oké, some sort of a verdrietige situatie dat heeft mee te maken. En je ziet, de energie is dat iets van jullie Maagd verleden is boven water gekomen en daar brengt verdriet. En dit verdriet is over iets van de verleden. Dus verwacht Maagd vrouw dat iets van de verleden komt even boven water. Omdat je moet even bekijken of is iets wat je moet zelf recognize voor jezelf. Oké, omdat soms willen wij niet bekijken dingen en recognize wat speelt bij ons. Geen nieuwe start voor een steer in een corporation institution, omdat mensen recognize wat deze steer heeft gedaan. Communicatie met een steer en jullie Maagd. Je gaat nou recognize dat some sort of a new start dat jullie Maagd wil of een steer wil, want het is vice versa, het gaat niet lukken. Verdriet omdat deze stier begint te praten en deze stier vertelt over some sort of a reisdocumentatie dat hij of zij heeft aan een waterman, weeskol of tweelingvrouw gegeven. En deze stier begint te praten. Sommige van jullie worden op de vinger getapt om jou te herinneren over je kinderbijslag dat je moet betalen of je alimentatie. Daar is een groot ding. En ik zie dat heel veel van jullie vrouw dat gaat scheiden of uit some sort of scheiden, die gaat gewoon zeggen, al wat je krijgt is alimentatie, je kind is opgegroeid en je krijgt geen kinderbeslag, maar je krijgt alimentatie, oké? Dus some sort of a rechtszaak, some sort of a documentatie, a huge win, omdat er is heel veel verdriet. En zoiets is, sommige van jullie hebben een rechtszaak met je kind, vader of moeder, issues met je alimentatie, issues met je kinderbijslag, issues met je huwelijk of je relatie. En het gaat door, het gaat door. Gewoon heel veel dingen boven water komen in deze week. Dat brengt verdriet voor sommige van jullie Maagd mensen. Maar de situatie is daar komt een succes. En ik zie dat een weeskol gaat even kiezen om de juiste dingen om te doen. Dus ik weet niet wat is gebeurd, maar ik denk dat als jullie Maagd mensen en een weeskol was in some sort of verschil van mening of wat. Ik zie dat de weeskol gaat de juiste beslissing maken. Dan zien wij dat de waterman, weeskol of deze persoon zien hoeveel factuur, some sort of a factuur, some sort of a ding. Je wordt succesvol, want is zoiets is some sort of a problematic situatie komt tot een einde. Verdriet voor een waterman, weeskol of tweelingpersoon in je leven maakt mensen, omdat deze mensen krijgen some sort of
nieuws, dat daar komt geen nieuw start en dat de kind is niet van ze. Dus documentatie en informatie is nou boven water gekomen. Mensen recognize. Deze persoon sprak de waarheid niet. Deze vrouw heeft geen kinderen en de kind, wat ze zegt was voor ze. Mensen recognize het is niet waar. Dus deze week leven op heel veel communicatie. Communicatie over geld. Communicatie over geld dat we moeten terugbetalen. Communicatie over documentatie dat is boven water gekomen. Dat heb opgeleverd. Dat de waterman. Dat een waterman had some that mercury. Want dit is geheim. The moon in Waterman. And the energy from the moon in Waterman is like a corporation institution. Of it says if this is een van deze situatie is the moon in Waterman. And the moon in Waterman heeft mee te maken met dingen dat was achtergehouden. Oké, dus sommige van jullie maakmensen kunnen achterkomen dat daar was kinderen buiten kinderen, oké. Sommige van jullie waterman mensen kunnen achterkomen dat je partner heeft meer kinderen buiten dan je was van op de hoogte. Maar het is een situatie waar alles wat is gebeurd in deze week levert op informatie. Maar zo is deze informatie. Het is sommige van jullie proberen te communiceren met de waterman om een nieuwe start te krijgen. En de enige reden is omdat je hebt geen geld. En jij hebt nou gezien dat je hebt een fast one gepoeld. En de situatie is dat jullie maakmensen, sommige van jullie maakvrouw, dat is in some sort of scheiden. Je bent in de scheiden omdat jij en je vriendinnetje is niet goed bezig. En het is een situatie dat je zit te liggen omdat je bent geen steenbok. Je zit te liggen dat je bent een steenbok, je bent geen steenbok, je bent een maakmensen. Ook als je naam is veranderd, je databirth is niet veranderd. Er is heel veel leugens surrounding een buitenlandse vrouw. En deze buitenlandse vrouw is een manipulator. En deze buitenlandse vrouw is geboren als een maag. En hij dacht in informatie sexy omdat ze was geadopteerd. Maakt niet uit als je bent geadopteerd. Als je naam verandert, je geboortedatum niet verandert. Dus ik vind dat mensen moeten een diepe inzoek in een vrouw dat is getrouwd met een waterman. Omdat deze vrouw heeft heel veel geheim surrounding hij of zij, oké? Omdat ze sprak de waarheid niet. En deze vrouw wil nu, deze vrouw recognized, er is geen win met de situatie. Deze vrouw heeft gelegen en bedrieger en recognized, er is geen win in de situatie en wil een nieuw start met haar man. Maar de man gaat recognize, nee. Omdat je recognize dat je hebt niks om te krijgen. Daarom wil je een nieuwe start. En ik zie dat deze man is slimmer geworden. Deze man recognized dat u had iemand. Deze man recognized dat u speelt hij of zij voor een heel lange tijd. En deze man recognized, nee, het gaat niet meer gebeuren. Dus nee, ik maak mijn beslissing en ik sta bij mijn beslissing. En ik ga het niet over mijn beslissing, oké? Dus ik zie dat jullie maakmensen, en jullie maakmensen is niet eerlijk en oprecht, omdat jullie maakmensen en je vriendinnetje, heeft je man niet goed behandeld. Wat is vriendinnetje of vriend, heeft de man niet goed behandeld. Jullie maakmensen was niet eerlijk en oprecht naar je man. Dus ja, het is een situatie, wat is je man, je vriend of wat, het komt allemaal uit. En deze persoon gaat besluiten, nee. Ik ga even verder, ik heb mijn beslissing gemaakt. Ja, het is een stier begint te praten en een stier gaat recognize en kies voor de andere kant. Oké, namaste.